Ja, we staan op het moment in het Boetenveld. Het is een moerasgebied tussen Veenwouden, Hudegriep en Reetsjerkien als het ware. En ja, dat bestaat uit iepen wetter, maar ook verlandingsvegetatie. Dat houdt in een soort van trilveen wat ontzettend even infanteert. Maar ook bosgebieden, dus ja, op een hele lichte oppervlakte is er een heel soort te zien voor iedereen. En wat kan mensen hier doen? Er lezen een heel soort recreatieve routes doorheen. Dan mag je denken aan vaarroutes, fietsroutes en wandelpaden lezen hier doorheen. Dus mensen die kun je even ontspannen en genieten van de omjouwing. Ja, merk je dat nou sinds de coronacrisis dat er eigenlijk meer mensen naar dit gebied daar komen? Ja, we zien dat het ontzettend druk wordt in de natuurterrein. Want ja, alle andere voorzieningen die gaan dicht, alle vergaderingen en oerlezen die weer roos zijn, oeral en ergens. Dus mensen die willen even lekker tot rust komen en ontspannen in de natuurgebieden bij u. Dus ja, dat is fantastisch hoe druk het wordt in het terrein. De andere kant is het is echt een kwetsbare periode. We zitten nu in het breedseizoen. Dus mensen die moeten wel heel nadrukkelijk zien van wat zit er op takkomingregels onjoen door de beheerders. Dan moet je denken aan honden onder lijn en alleen nog tussen zinsopkomst en zinsondergang het veld in. Dat soort regels zitten er heel vaak op. Maar wees daar bewust op, dan kan mensen genieten zonder dat ze de natuur verstoren. Ja, want wat voor beesten ben je hier al hier rond breeden? Ja, er zijn heel soort vogels die zitten in de rijdkragen, op het water zitten, aasende markels, dat soort soorten moet je denken. Maar ook rijdompen die breeden hier. Andere zeldzame vogels die zitten bijvoorbeeld ook in lege struikjes en dichte bosroon. Dus ja, er zijn heel soort breedvogels die zitten in zulke gebieden. Ja, dan is het net de bedoeling dat iedereen maar oerol dwars doorheen vliegt, al dan net met een hoen. Dus ja, wees alsjeblieft verdacht van je bent te gast in een gebied wat eigenlijk als gebied voor de beesten en de planten aanwezig is. Maar ja, mensen die kennen er ook van genieten, mits zich horen aan de voorwaarden. Wat helemaal is Sjoen onderwijs? Nou, volgens mij een sleet. En we jaren vogels op de achtergrond. En het spul komt alweer in bloei. Wat is dat mooi om te zien, hè? Ja. En prachtige rijden hier in Friesland. Daar genieten wij van, toch? Nou en of. Ja, en dat het nou heel druk wordt. Wordt er dan ook een maximum aangesteld voor mensen die hier komen mij of valt dat wat daar? Nou, zo druk verwacht je het net. We hebben verschillende natuurterreinen als Friese Geer, door de hele provincie verspreid lezen. Maar ik hoor hebben we 36.000 leden die lid binnen van onze organisatie en ik graag eens even zien wel in het veld. Dus ja, wat dat betreft binnen er een heel soort mogelijkheden hoe de hele provincie bezoeken. En ja, sommige plakken waar uitzichtheuvels binnen of parkeerplakjes. Dus je wil dat het drukker is als op andere momenten. Maar er ben ik uitgestrektere gebieden waar minder mensen komen en het lekker rustig is als op andere momenten.